Jacques Michiels hier voor de VIA-GC Talks van op Drupa. En we moeten het natuurlijk ook eens hebben over UV. Hè? En we gaan het hebben over UV van GEW. En ik praat hier erover met de mensen van Stadishaf. Dankjewel, dag Jacques. Goedemorgen. Hoe ervaart jij de Drupa? Hoe ervaar ik de Drupa? Ja. De Drupa is de hoogmis van de grafische industrie en de UV-techniek is een essentieel onderdeel om kwalitatief grafisch drukwerk te maken. Dus de Drupa is ook een beetje de hoogmis van de UV. Dit is iets waar we naar uitkijken en waar ik van geniet. Dat is goed verwoord. We staan hier op de stand van GEW, dat is een merk waar jij verdeelt met Stadishaf. Vertel eens, voor wat staat Stadishaf? Dat de mensen een beetje de background daarvan horen. Stadishaf is ondertussen een naam in de klok, die klinkt als een klok in de UV-wereld, omdat wij al jarenlang ons bezighouden met het installeren van technische UV-bronnen in industriële toepassingen. Dat niet alleen in de grafische nijverheid, maar ook in plastic, hout, you name it. Maar de grafische nijverheid is een zeer grote gebruiker van die UV-techniek. En daarom is de grafische nijverheid voor ons zeer belangrijk. Ja. En ik denk dat wij ook belangrijk zijn voor die grafische nijverheid, omdat we de UV-bronnen goed onderhouden en in conditie houden, punt. Ja. Maar jij bent met Stadishaf zowel voor België en Benelux eigenlijk omgeving bezig. Nu, wat ons vooral aangaat, een beetje in deze talks, is toch wel het gebied Benelux, België, Nederland. Ja, hoe ziet jij eigenlijk die trend? Want mag je het een trend noemen? Het UV-verhaal, de droging, het UV-curing, mag je dat een trend noemen? En welke zijn dan eigenlijk de meeste elementen van die trend die jij ziet bij ons? Nou denk ik, nee, je mag de UV geen trend noemen, want de UV is een blijver. Omdat de UV een uitstekende techniek blijkt te zijn om drukinkt snel te drogen tot een hoogkwalitatief product. Dus de UV-techniek aan zich is een blijvertje. Maar de UV-techniek evolueert wel. De belangrijkste evolutie van de laatste jaren is dat UV-LED's stilaan zo krachtig worden dat die veel taken kunnen overnemen van de UV-lampen. En dat is iets nieuws en dat is effectief een trend waar we al jarenlang spraken van, dat de LED de lampen gaan verdringen. En eindelijk zie je dat nu, dat zo'n beetje gebeurt. Ja. Dus, dat ik misschien daar even mag op inpikken, hè, want je spreekt over lampen. Oké, iedereen die UV vroeger gebruikte, die voor het LED-UV-verhaal eigenlijk, zat eigenlijk met die lampen die dan eigenlijk constant branden. Ik zie hier, je hebt me daar straks laten zien, een aantal chassis. In dit geval is dat een Leo-LED. Maar jij vertelde mij, die zijn swappable. Dus eigenlijk kan je ook vrij eenvoudig een ombouw doen van de klassieke UV naar de LED-UV? Of hoe zit dat? Helemaal juist. Helemaal juist. Daar is GW denk ik uniek in dat ze het zo geregeld hebben dat we in dezelfde chassis zowel een UV-lamp kunnen laten werken als een LED-lamp. En hier zie je de Leo-LED, dat is het zwaarste model van de LED. Die effectief, daar zie je geen verschil tussen de casing van de UV-lamp en de LED. Dus je kan die inderdaad swappen, de een naar de andere. En dat maakt dat mensen die nog zouden twijfelen om over te gaan, want ze denken van oei, ik heb misschien één bepaald lastig materiaal of één bepaald lastige inkt die ik met een LED niet droog krijg, dan zeggen we geen probleem. Als je dat voor hebt, dan steek je voor dat proces en die job tijdelijk een kwiklamp in plaats van een LED-lamp. Okay. Dus je kunt beide technologieën eigenlijk nog gebruiken. Ja, dat klopt. Vroeger was ook een argument van de inkten die zijn makkelijker omzetbaar naar de LED-curing dan de klaarlak en de lak. De foto-initiator voor de lak te curen heeft de neiging om een beetje geel te zien. Dus men zegt van, die lak, dat vertrouw ik nog niet helemaal met de LED. Ja, dan zat zo'n beetje een zweem dan, een geel zweem zo wat, sprak men over. Ja. Dus zie je dat bijna al de persen uitgerust worden met allemaal LED-lampen, behalve de laatste. Dat wordt een kwiklamp, omdat je met die laatste lamp de lak moet droog krijgen. En
Ja, dat is met deze stand van de techniek perfect mogelijk. Zou je dubbelzijdig werk maken met enkele kleuren aan de ene kant, dan lak, dan een keerjol en dan terug enkele kleuren en een lak, nou, dan is het geen probleem om onderweg door de 5 of 6 gauw uit te rusten met een kwiklamp om daar dan die kwik te hebben. Ja, ik hoor mogelijkheden zijn legio. Ja. Waar ik toch nog heel kort eventjes wil op inpikken ook, als laatste vraag hier misschien. Ja, jullie bij Sadishav staan ook wel bekend om de service rondom al jullie producten. Ja. Hoe brengen jullie dat eigenlijk aan de man? Ja, service zijn weer een aantal dingen. Eerste service is gewoon het onderhoud van de units, onderhoud en interventie. Het verschil tussen de twee is, onderhoud is gepland en onder controle. Interventie is, er gaat iets stuk, een drukker en perslicht in pannen, help ons. Dat is haastwerk waarbij onze technieker in zijn auto springt bij wijze van spreken en die klant gaat helpen. Dat is één ding. De andere is service, eigenlijk bijna consultancy. Waarbij een klant zegt van ik wil iets gaan doen met UV, maar ik weet niet hoe of ik weet niet welke bronnen ik daarvoor nodig heb. Dan gaan wij samen met die mensen uitzoeken wat die nodig heeft aan UV-bronnen en aan UV-installaties daar rond. En elektriciteit waarschijnlijk ook, alles wat daarmee te maken krijgt. Elektriciteit is heel vaak nog het minste van de zorgen. Hè. Dat is een fluitje van de cent. Maar weten welke straling je nodig hebt, welke intensiteit, hoe dat je die moet bouwen, dat is een ander paar mouwen. En dat is iets wat wij kunnen. Een laatste punt is bijvoorbeeld veiligheid. Hè. Ik wil daar graag op duwen dat in wezen elke werkgever die een technische UV-bron in gebruik heeft, is verplicht om voor zijn mensen het restrisico te bepalen. En daarvoor is zelfs in 2006 een Europese richtlijn goedgekeurd. En het nameten of dat inderdaad voldoet, is te moeilijk voor een drukker. Dat is iets dat wij doen. Dat is de specifieke kennis van de specialisten. Ja, en ook de meetapparatuur die je daarvoor nodig hebt, is te duur om 1 keer per jaar te gebruiken. Die zal niet iedereen zomaar op het schap hebben staan. Jos, hartelijk bedankt voor de fijne toelichting. En iedereen die toch met LED in de gedachten zit, moet zeker met Jos eens praten, want je hoort het, gepassioneerd en ik kent er veel van. Dank je wel. Veel succes. Dank je wel. Dag.